Hey, hallo Tony, Bus Traveling Man. Leuk dat je weer kijkt naar mijn YouTube kanaal. In deze video deel 3 van een bezoekje aan de Hoeksche Waard. Een mooi landelijk gebied ten zuiden van Rotterdam. En daar was ik weer eens even naartoe gegaan. In deze tijden dat we het allemaal niet over de grenzen mogen bezoeken. Nou, dan reden genoeg om eens te kijken wat er in ons eigen landje allemaal nog te zien is. Kortom, een bezoekje aan de Hoeksche Waard.
En zo zijn we alweer aan het einde gekomen van mijn bezoek aan de Hoeksche Waard, deel 3. Nou, ik hoop dat je het leuk vond. En dan hoop ik je snel weer te zien bij een nieuwe video hier op Bus Traveling Man. Hoi hoi!